Om 6 uur zouden donderdagavond de poorten van Jera On Air na 3 jaar weer opengaan. Maar het geduld van de muziekliefhebbers werd nog iets langer op de proef gesteld. De ruim 600 vrijwilligers waren namelijk nog druk bezig met de laatste puntjes op de i te zetten en de line-up wijzigingen op de programmabanners aan te brengen. Uiteindelijk gingen rond 6:30 tijdens een van de regenbuien die avond de hekken dan toch aan de kant. Ja, de mensen waren dol enthousiast, juichend naar binnen gerend en nu rennen ze juichend denk ik wel naar een afdakje. De regen speelt natuurlijk wel zijn parten. Hoe denken jullie over onweer? Ja, we houden het weer natuurlijk al nauwlettend in de gaten. Een beetje regen is niet erg. Zon en heel warm, zoals bijvoorbeeld vorig weekend op Pinkpop, is natuurlijk ook iets waar je rekening mee moet houden. Het spannendste is voor ons wat er misschien onweer aan zit te komen. Kijk, en dat regelen we natuurlijk heel goed. Dus daar maken we ons op zich ook niet super zorgen over, omdat we het gewoon heel goed in de gaten hebben en alles verzekerd hebben. Er was verwacht over het gehele weekend maar liefst 30.000 bezoekers op de nieuwe locatie aan de Zeilbergseweg. En deze nieuwe plek van het festivalterrein is niet de enige verandering ten opzichte van de laatste editie. Ja, in 2019 was inderdaad de laatste editie. Toen nog op een heel ander terrein, ook een kleiner terrein. Er zat ook nog niet alles bij elkaar. We hebben nu ook de parkeerplaats hier dichtbij. We hebben de tenten groter gemaakt, het terrein is groter geworden. We hebben veel meer bezoekers dan ooit. Ja, we hebben de tenten veranderd. We hebben echt ontzettend veel vernieuwd. Die bezoekers, waar komen die vandaan? Heb jij enig idee? Ja, van over de hele wereld. Onze bezoekers, ongeveer de helft komt uit Nederland en de rest is echt aan alle kanten vandaan. Van Brazilië, Australië, Amerika, die uithoeken tot inderdaad heel dichtbij België, Duitsland, Engeland en natuurlijk Nederland zelf. En die moet je ergens herbergen. Waar zijn ze nu? De meeste mensen zitten bij ons op de camping. We hebben ongeveer zo'n 6.000, 7.000 mensen bij ons op de camping. Maar ook een heleboel hier in de hotels en de campings hier in de buurt. Wat een operatie voor jullie. Heb je er zin in? Zeker weten, zeker weten. Ja, het weer wordt hopelijk iets beter dan nu. Maar een beetje regen was op zich niet erg, want het was behoorlijk droog en stoffig. Dus we hebben er ontzettend veel zin in. Nadat iedereen zijn natje en droogje had kunnen regelen, kon het wachten op de favoriete bands beginnen. In de grootste tent werd het festival afgetrapt door het Amerikaanse Year of the Knife. Ik heb vanmiddag even nagekeken. 1089 dagen geleden zat ik met een kater thuis. Na de laatste Jera. Zo lang heeft het geduurd. Het programma, hoe stellen jullie dat samen? Ja, wij stellen dat samen met een team. Wat we overleggen dan ook met mensen van Mojo, het boekingskantoor. Wij kijken dan inderdaad wat is er beschikbaar, wat willen we graag hebben. En daaruit zetten we ons programma op. En dit jaar is dat vrij goed gelukt. Met name zoals The Offspring, The Huis vanavond en Rise Against op zaterdag. Jera On Air duurt dit jaar 3 in plaats van 2 dagen. Rise Against zal zaterdagavond het festival sluiten. Zijn er misschien nog tickets voor degenen die echt zoiets hebben? Dat gaan we niet missen. Ja, helaas is het festival helemaal uitverkocht. Dus ze zullen moeten kijken of er nog wat beschikbaar is op Ticketswap of Marktplaats of iets dergelijks. Maar let goed op, hè, want er zijn nog veel valse kaarten in omloop. Maar helaas geen kaarten meer via ons, want wij zijn uitverkocht.